2 weken geleden bij de zolder van de familie Heima in Boedenpost nog één werd de boel gewoon opslaan waard. Waardoor ontdekken ze iets stieren bijzonders. In de eerste instantie hier ik een gesprek met een van de energiecentrale bij de post. En we gingen samen met het huis om wat dingen op te meten en dergelijke. En ja, toen zei hij al van, hey, volgens mij mag je nog een ruimte achter zitten. Want het huis er nog verder naar voren en het is een scheef dak en dit is rucht. Dus die jongens gingen met mijn dochter hier naar boven. Maar hier bleek dus nog een geheim dwarken te zetten. En efter dat geheime dwarken zit nevens Heima een schoolplak. Het is wel een beetje zien, hè. Dus, ja, je zit speakers in. Alsof het helemaal vastspiekerd is, maar dat is nep. En dan kom je in best een grote ruimte terecht. Het is wat lieds, dus je kist nog steen om het hoekje. En je stiet net nog wat leuke spullen. Er zit bijvoorbeeld nog een dienblad. En hier nog wat spul wat zo'n meidje winnen. Ja, maar wat vermoeden is dat dit wie? Ja, ik heb eigenlijk geen idee wat dit voorstellen mag, maar ze winnen wat, want een meidje in een sjaal of iets. En ja, ik vermoed uit de Tweede Wereldoorlog. De vorige eigenaar die huis wel verteld dat er onderdoekers in het huis zitten, maar ja, die had je wel 20 jaar wennen, maar die had je niks van weten. Dus het is wel heel bijzonder. En hier nog een planken. Zien we dat ik in beeld krijg. Er is wat lietse tekeningjes en zo op. Pieters liefst je nog. Dus ja. Voor eerst lieten ze het schoolplak voor wat het is en blowen de dozen ervoor staan. Je verwacht je het net. Hè? Je denkt er direct net bijna dat er nog een extra ruimte, echt nog best grote ruimte hier, zou op zolder verstopt zitten. Wij komen eigenlijk vrij weinig op zolder natuurlijk. Het is puur een lietse bergzolderke. En ja, het is wel een leuke verrassing.